zijn hier vandaag omdat het noodzakelijk is om actie te gaan voeren in de metaal. We hebben op dit moment te maken met een hele starre opstelling van de werkgever. Het lijkt het wat nuver om te staken in tijden van economische crisis. Maar het gaat om volle meer als yield. Wat ons dwars zit is eigenlijk de afbraak van de rechten van mensen. De CEO is er juist om de rechten van mensen te handhaven en te laten zien, mensen, daar heb je recht op. Bescherming van mensen. En de werkgeversorganisatie wil eigenlijk terug naar de jaren 30. Waarbij het mogelijk is dat de werkgever eigenlijk alles gaat bepalen. Zo willen de werkjouwers dat ook 55-plussers ploegetjensten draaien. Het leren gaat omleeg bij ziekte en uitstuurkrachten met hetzelfde werkdwaan van minder yield. En dat soort zaken zinnigt de medewerkers van skipsbouwers in Haas en Burgum net. Ze hebben in de laatste jaren al honderden collega's kwijttrekken en binnen benauwd voor haar een baan. Daarom willen een heel soort man echt niet zitten voor de camera. Ik denk dat dat niet durft. Men is bang voor een hachje, denk ik. Heb je daar geen last van? Nee, je mag toch van je mening uitkomen. We leven in een vrij land. Dus, Maar ik ben weer aan het 62 hier, dus ik had één al in snuffert. Dan had ik zo'n 40 hier op de werkplaats. Maar voor de jeugd, ja, vind ik het jammer. En waarom ben je hier nou? Solidair werden met de jeugd. De situatie bij het internationale stertil in Koortstertille is oors. Het bedrijf is zoen en had genoeg werk. Dat de CAO op een soort onderdeel minder wordt, stekt haar. En ik bedoel, maar normaal gesproken, als je 8 uur werkt, dan ga je hier nog wel. Met de mensen, nee, als je boven de 50 komen. Ja, die jonge knapen, maar die kennen wel even. Maar voor u, nee. Maar jou mag je straks ook je nemen sinds in oorroer. Nee, maar dan moet je het wel kennen. De vakbonden hoop je dat de werkjouwers nou maar een beter CAO-vaststel komen. Gebeurt dat net, dan zullen er in september huddere acties komen. Dus dan praten we niet meer over werkonderbrekingen zoals nu, maar dan praten we over werkstakingen. En dan gaat het bedrijf een yield kosten. En dan gaat het bedrijf geld kosten, ja.